I want to welcome everybody. Ik wil iedereen van harte welkom heten. This is the third and final presentation at this camp meeting. Dit is de derde en laatste presentatie van deze campmeeting. As I mentioned yesterday, this is the first camp meeting in a series. Dit is, zoals ik al eerder zei, dit is de eerste serie campmeeting. You'll have all received my itinerary, and the next camp meeting is next weekend. Dus dit is de eerste campmeeting en mijn volgende campmeeting zal volgend weekend zijn. I hope everybody's well and ready to study. Ik hoop dat iedereen oké is en dat we kunnen beginnen met onze studie. Well, I received several questions before this camp meeting. Hoewel ik verschillende vragen heb ontvangen voordat deze campmeeting Some begon. dealing with matters that are personal to members and some that are doctrinal. Sommige waren persoonlijke vragen, maar sommige vragen gingen ook over doctrines, leerstellingen, over As always, studie. personal and the political always have a connection. Zoals we weten gaat het persoonlijke en het politieke gaan vaak Yesterday we samen. discussed the subject of Sabbath, Gisteren bespraken we het onderwerp van de Sabbat. and I received some feedback from those two presentations. En ik ontving enige feedback naar aanleiding van die presentaties. Some people have questions. Sommige mensen hebben vragen. Some people are asking what I'm saying. Sommige vragen, wat wil je nou eigenlijk zeggen? Or they disagree with what I'm saying. Of ze zijn het niet met me eens, wat ik zeg. And other members are concerned. En andere leden zijn bezorgd. They're concerned that we are throwing away the Sabbath and introducing confusion into our movement. Sommigen zijn bezorgd dat we de Sabbat met voeten treden en dat we verwarring brengen in deze beweging. So I just want to address a couple of those points. Ik wil een aantal van deze punten bespreken. So obviously I'm guiding this study. I received those questions. Uiteraard ben ik degene die deze studie richting geeft. Ik krijg ook de vragen gesteld. Like all of you, I have my own personal thoughts. Ik heb mijn persoonlijke... But I don't think it's anything new net als jullie heb ik ook mijn persoonlijke gedachten en mening. Maar that I'm unwilling or unprepared to give my opinion at the beginning of a study. Maar het is niks nieuws dat ik niet bereid ben aan het begin van een studie mijn mening direct te I'm geven. not Elder Jeff and I'm not Elder Tess. Ik ben niet ouderling Jeff of ouderling Tess. And whatever you may understand their roles to be, En wat u ook denkt over wat hun rol precies is en was, or the methodology that they used to teach us what they had taught us, of over de methodologie die zij gebruikt hebben toen zij ons leerden. I think I've been pretty clear over the years. Ik denk dat ik redelijk duidelijk ben geweest in de afgelopen jaren. And I've become increasingly, I hope, increasingly clear on this issue. En ik vermoed, ik hoop in ieder geval dat ik erg duidelijk ben geweest met betrekking tot dit thema. Same role. Namelijk dat ik niet dezelfde rol heb als In many zij, ways, als hun. separate to organization, Los van organisatie ben ik in veel opzichten, I see my role as a teacher similar to the role of all of us being teachers. zie ik mijn rol als leraar eigenlijk vergelijkbaar of hetzelfde als iedereen in deze beweging die leraar is. I know that many in the movement don't see things that way. Ik weet dat veel mensen in de beweging dat niet zo zien. And despite my remonstrance with people, I still want to make this point that I don't introduce or define doctrine in this movement. Ik weet dat andere mensen daar wellicht anders over denken, maar toch wil ik dit gezegd hebben dat ik niet degene ben die doctrines, leerstellingen bepaalt en definieert in deze beweging. Heartache or problems.
En ik begrijp dat dat misschien bij sommige mensen voor problemen zorgt. Dat ze dat moeilijk vinden te We begrijpen. all know Daniel chapter 12 verse 10. Oké. We kennen allemaal Daniel 12 vers 10. And I hope that we all are familiar with how we used to use that verse over the years in this movement, because not many people discuss it nowadays. Ik hoop dat iedereen zich nog herinnert hoe we dit vers in de afgelopen jaren gebruikt hebben. In de recente jaren hebben we dit weinig gebruikt, maar in het verdere verleden gebruikten we dit vers The regelmatig. purpose of our discussion, it's really the second part of the verse. En het doel van onze discussie richt zich op het tweede deel van dit vers. The verse compares two groups, two classes. Het vers vergelijkt twee groepen, twee klassen van mensen. The wicked who do not understand, En namelijk de goddelozen die niets and the wise verstaan. who understand. En de verstandigen die wel verstaan. So this passage, in connection with chapters in Isaiah, Dit vers in samenspraak met versen uit Jesaja. when we speak about the line-upon-line methodology, Als we het bijvoorbeeld hebben over de regel-op-regel methodologie. Lijn op lijn. both of those ideas, those concepts, are related to teaching. Beide concepten, beide versen gaan over And het leren, het the word onderwijzen. wise in Daniel 12 verse 10 Het woord wijzen of verstandigen in Daniel 12 vers 10. we used to emphasize the fact that this is talking about teachers. In het verleden benadrukten we dat dit woord eigenlijk leraren Not just people who betekent. understand, but people who give understanding. Niet mensen die, het gaat niet om mensen die dingen begrijpen, maar die dingen begrijpelijk kunnen maken. This is the same idea that's brought to view in the book of Isaiah, En dit is ook wat in het boek Jesaja wordt gezegd. particularly chapter 28, Met name hoofdstuk 28. when we use this idea of line-upon-line methodology. Als we kijken naar deze regel op regel, lijn op lijn It's methodologie. about the technique of teaching God's people. Waarin het gaat over de techniek in het leren van And Gods I want to volk. remind us Het the onderwijzen van Gods methodology volk. that we are using En ik wil ons eraan herinneren dat de methodologie om separate to it being the methodology that William Miller used, de methodologie die wij gebruiken, naast de methodologie die William Miller gebruikte, that this is a rebuke to the church. dat dit vers, dit hoofdstuk, een rebuke is voor de gemeente. God is not making some positive statement. Het is niet een of andere positief statement. Het is een berisping. God is critical of the attitude of the church, God is erg kritisch over de houding van de gemeente. the appointed teachers. De aangewezen leraren. And so God is going to raise up a group of teachers Dus God doet een groep leraren opstaan die ongeleerd who are zijn. qualified to do this work, Die niet gekwalificeerd zijn dit werk te doen. who are not appointed to be leaders or teachers in the work of God. Die niet aangewezen zijn om het werk van God te doen. It's a strange work, it's an unusual work. Het is een vreemd werk. Het is een ongebruikelijk werk. And the reason why it's strange and unusual is not because of the content, En de reden waarom het zo'n vreemd en ongebruikelijk werk is niet vanwege de inhoud van de boodschap. it's because of the people that are being commissioned to undertake that work. Het is vanwege de mensen die geroepen zijn dit werk te doen. You and I. Namelijk
u en ik. the people or the group that we call the priests, this De movement. groep, de mensen die we de priesters noemen. Deze mensen in de beweging. And the reason for this, De reden hiervoor, this strange, unusual work, dit vreemde, ongebruikelijke werk, is given in Isaiah 28, verse 8. wordt in Jesaja 28, vers 8 beschreven. Because the tables of Adventism are full of vomit and filthiness. Want de tafelen van het Adventisme zijn vol met There is no place vuiligheid. left that is clean. Er is geen schone plaats meer over. De tafels zijn vol uitspuwsel van drek. And I think Er is people in this geen movement schone plaats. still not realized or come to terms with this verse. En ik denk dat een groot deel van de beweging zich niet realiseert wat dit vers werkelijk betekent. I think many of us still live in hope. Velen van ons hopen nog steeds Of a good outcome in our relationship with the church. hopen nog steeds dat we in een goede relatie met de kerk zullen uitkomen. And so it's coming as a rude awakening, the very right-wing position that Adventism and its leadership is holding today. En dat is niet vreemd vanwege de rechtse houding die de kerk heeft. The passages that we used to discuss indicate this. De conservatieve rechtse houding van de kerk moet dat ons niet verrassen. De positie die de kerk There is inneemt, nothing good left in Adventism. Er is- It's full of filthiness. er is niets goeds over in het Adventisme. Het is vol met vuiligheid. So coming back to this movement and each of our roles. Terug naar onze beweging en de functie die we daarin bekleden. Not my role to define doctrine or theology in this movement. Het is niet mijn functie om doctrines en leerstellingen te bepalen. I never believed that to be my role. En ik heb nooit begrepen dat dat mijn functie is. And not only have I, but I know others, many of you, Niet alleen ik, maar ook velen van jullie hebben have spoken about the first, second and third angels' messengers. hebben over de eerste, tweede en derde engelenboodschappen gesproken in het verleden. And whilst each of you may have an idea, a concept of who and what those people are and what their message is, En ook al hebben we daar een idee over wat die boodschappen precies zijn. when you talk about the first, second and third messengers, Als je het over de eerste, tweede en derde boodschappers hebt. I think on closer examination, those ideas are not as firm as many of us think. Deze ideeën over wie deze boodschappers dan zijn zijn niet zo stellig als we eerder gedacht hadden. And even if we hold to those views of who the first, second and third messengers are, En zelfs als we vasthouden aan het idee wie de eerste, we should be tweede en careful derde to boodschappers understand zijn, what their job function is. moeten we nog steeds zeer zorgvuldig zijn over wat hun functie dan precies is. So I don't want to speak about others, I'm just talking about myself. Ik wil het niet over anderen hebben, maar ik wil het in ieder geval over mezelf hebben. And I know that many of you are disappointed Ik weet dat velen van jullie teleurgesteld zullen zijn that I don't answer questions in the way that you want me to. dat ik niet vragen op zo'n manier beantwoord op een manier die jullie graag zouden willen. Short, simple answers. Een korte, bondige, duidelijke vraag en een korte, bondig, duidelijk In my antwoord. experience, we don't move forward when we operate in that simplistic fashion. Het is mijn ervaring dat als we dat op die manier zouden doen, we niet heel veel verder komen. Als we Not vragen only in op zo'n manier this beantwoorden. sphere, but in any enterprise in life,
it's much more complicated than we initially realize. En niet alleen als het gaat om deze thema's die we nu bespreken, maar in alle facetten van het leven moeten we dingen zo benaderen. Relationships, particularly marriages, fail. En dit is een van de redenen waarom relaties en met name huwelijken mislukken. Because we think these issues are straightforward and simple until we get involved in them and we realize they're much more difficult, much more complicated. En dat is de reden waarom we vaak denken dat deze relaties eenvoudig en simpel zijn, totdat we erin terechtkomen en realiseren dat ze erg ingewikkeld zijn en So as I moeilijk. review these questions on the Sabbath, Dus met betrekking tot deze vragen over de and Sabbat. if you remember I said it's taken a long time for this question to arise. En zoals ik eerder zei, het heeft lang geduurd voor deze vraag uiteindelijk Or this opkwam. observation to be made, Dat deze observatie werd gemaakt. and I've just been waiting for it to come into the public domain, open discussion, before tackling it. Ik heb erop gewacht dat deze vraag uiteindelijk in het publiekelijk werd besproken. Because I didn't think it was for me to show this movement problem areas that we're not seeing. Ik heb gewacht totdat dit onderwerp in het publiek openlijk werd besproken voordat ik dit thema ging behandelen. Want ik denk So niet I dat know het, we've gone from one leader to another, from Elder Jeff to Elder Tess. het is niet mijn functie om deze thema's te introduceren. Ik weet dat we van ouderling Jeff naar ouderling Tess zijn gestapt. Those who knew him personally En mensen die hem persoonlijk hebben gekend, ouderling Jeff, recognize the person that he was with all of his faults and failures and also his many good points. zijn persoonlijke karakter met al zijn tekortkomingen, maar ook met al zijn sterke punten. But he was a large, white, right-wing American. Maar hij was een grote, witte, rechtse He had a physical Amerikaan. presence about him. Hij was fysiek aanwezig. And we must be careful En wij moeten voorzichtig zijn not to dismiss the work that was done by him and others and put that all aside because of the change in our message. En we moeten voorzichtig zijn het werk dat hij heeft gedaan zomaar aan de kant te zetten. Dat moeten we niet doen. En dan If moeten we're we, not doing that, many of us are in danger of doing it. misschien doen we het niet, maar velen zijn in gevaar dit indirect of direct wel te doen. And even if you don't verbalize it, by our very actions, we show this. En misschien zeggen we het wel niet hardop of denken we het misschien niet eens, maar in onze acties, in onze handelingen doen we dit I'm vaak not toch giving wel. instruction to the membership now to change what they're doing, change their practices. Ik zeg niet dat mensen in de beweging nu hun handelingen en hun acties moeten veranderen. It's the midnight cry message that shines the light to the very end of our journey. Het is het licht van de middernachtsroep die het licht geeft tot aan het einde van onze reis. Those few short months in Millerite history Deze paar maanden in de Millerietengeschiedenis, in the year 1844, in het jaar 1844, that short few months didn't undo the decades of work that preceded it. deze paar maanden hebben het die tientallen jaren die eraan vooraf zijn gegaan niet But that aan de work kant geschoven. overshadowed those previous decades. Maar deze paar maanden hebben wel waren wel prominent aanwezig, zodat die decennia ervoor And the problem is, wat minder zichtbaar many of werden. us are new and we don't have a firm foundation in our past history. Het probleem is dat velen van ons niet een sterk fundament hebben met betrekking tot ons verleden. And those
that were here in those early days have forgotten many of the things that were taught. En mensen die aanwezig waren aan het begin van deze beweging hebben veel dingen vergeten die destijds werden geleerd. And I think if we want to remain safe individually and as a body of people, En ik denk dat als we veilig willen blijven, individueel, maar ook als groep, you can't simply throw away the work of the first messenger. dan kunnen we niet zomaar het werk van de eerste boodschapper aan de kant schuiven. With all of its faults and failings. Met al onze fouten en gebreken. So, this is not to attack or accuse any of our leaders. Dit is niet om onze leiders aan te vallen of But kritisch te zijn. as sentient thinking beings, Maar wij als wezens die... as people who have their own opinion, who are supposed to think, Wij zijn mensen die zelf individueel kunnen nadenken. if you go back to previous studies that I've done, Als je teruggaat naar studies die ik in het verleden gedaan heb. when I've analyzed the work and the legacy of prophets, Als ik het werk en de nalatenschap van profeten besprak. I've tried to show and make clear that their humanity gets in the way of their message all too frequently. Dan zagen we in die studies dat de menselijkheid van deze profeten regelmatig in de weg stond van hun profetische boodschap. And if you can see that Elder Jeff's humanity got in the way of his message, Als je ziet dat de menselijkheid van ouderling Jeff ook in de weg heeft gestaan van zijn like him boodschap, as the first messenger, en je herkent hem als de eerste boodschapper, then you must be naive to think that the third messenger also doesn't bring their humanity into the message. dan moet je niet naïef zijn. Dan moet je erg naïef zijn om te denken dat de derde boodschapper niet de persoonlijke In this tekortkomingen context, humanity is weakness, meebrengt in de boodschap. Menselijkheid staat gelijk aan not an zwakheid. asset. Het is niet een toegevoegde waarde. It doesn't improve the message, it causes problems. Menselijkheid verbetert de boodschap niet. Het creëert eigenlijk alleen maar problemen. All of us bring our baggage with us into this movement. Iedereen brengt zijn eigen bagage, zijn rugzakje mee in de beweging I in. don't think that the messengers that God has given to this movement bring their baggage with them. As I said, I think it's naivety. Als je denkt dat de boodschappers in deze beweging geen rugzak met zich meebrengen, dan denk ik dat je erg naïef bent. So, as we discuss these issues, Dus als wij deze thema's behandelen, not to dismantle the work of the first and third angel. dan is het niet om het werk van de eerste en de derde engel te ontmantelen. It's to understand their work better. Het gaat erom dat we hun werk beter begrijpen. It's to be intellectually honest about what they have taught. We moeten eerlijk zijn over hetgeen zij ons geleerd hebben. And it's also to be intellectually honest about what we have misunderstood about what they have said. En we moeten ook eerlijk zijn over wat ze eventueel niet goed begrepen hebben over hetgeen ze hebben gezegd. So if you've come to these studies thinking that we're going to come to a conclusion today on the Sabbath, Als jullie denken dat we in deze studie deze dag een conclusie zullen maken met betrekking tot het thema van de Sabbat, or I'm going to give some definitive answer for you, of dat ik een kort en definitief antwoord zal geven op de vraag, you're mistaken. dan heb je het mis.
And you should know that that could never be the case. En dat had je eigenlijk ook gewoon kunnen weten, dat dat niet het geval And it zou shouldn't be. zijn. En dat je zou niet verrast moeten zijn. Okay, so let's summarize what we've said yesterday. Laten we samenvatten wat we gisteren gezegd hebben. We had a question about Sabbath keeping. We hadden een vraag over het houden van de Sabbat. Is it okay to go to a class in your school on the Sabbath? Is het oké om op Sabbat naar school te gaan, een klas te bezoeken op school? Een studieuur. Because if you don't go to the class, you will fail the course. Want als je niet naar die klas gaat, zul je je examen niet halen. So, as I said yesterday, this is not a new issue. It's confronted Adventists for decades. Zoals ik gisteren al zei, dit is niet een nieuw thema, niet een nieuw probleem. Dit is een probleem waar Adventisten al tientallen, misschien wel honderden jaren inmiddels mee te kamp hebben gehad. In many ways, this was the same issue that was brought out into the open in the 1888 history. En dit is eigenlijk het thema wat in de 1888 jaren naar boven kwam. En besproken How werd. are we as individuals Hoe kunnen wij als individuen meant to relate to either the state or to private organizations Hoe kunnen wij als Adventisten, sabbathouders, ons verhouden naar de staat of naar andere organisaties? we'll call it society. Laten we het de samenleving noemen. When society goes in one direction, what are we supposed to do? What should our response be? Als de samenleving in een bepaalde richting gaat, wat moeten wij dan doen? Wat is onze reactie daarop? In the past, we would phrase it this way. In het verleden zouden we het volgende gezegd hebben. Is it better to obey a human or is it better to obey God? In het verleden zouden we hebben gezegd, is het beter om een mens te gehoorzamen of is het beter om God te gehoorzamen? And at a simple level, we all should know the answer to that. En op een eenvoudig, om het simpel te zeggen, wij weten allemaal het antwoord hierop. But as you listen to people's responses yesterday, Maar als je naar de reacties van de mensen kijkt, you sinds could see gisteren, that people in this movement, that their views had begun to shift. dan zie je dat de standpunten van de mensen in deze beweging verschoven zijn. They'd begun to change from what they were in the past. Dan zijn ze veranderd ten opzichte van de standpunten uit het verleden. Before the midnight cry. Van voor de middernachtsroep. Now, we don't have the luxury of asking Elder Tess her opinion. We hebben niet de luxe om ouderling Tess haar mening te vragen. We don't have the luxury of asking Elder Jeff his opinion. En we hebben ook niet de luxe om ouderling Jeff zijn mening te vragen. So we're left to come to these decisions by ourselves. En we moeten het dus zelf doen en zelf uitvinden. And I don't know what you think about that. En ik weet niet wat jullie daarvan van vinden. Do you think that it's planned by God? Denken jullie dat dit door God zo geleid is? Do you think it's time and chance? Is het tijd? Is het Do you think that the kansberekening? movement is going to collapse because we don't have a leader any longer? Denken jullie dat de beweging aan het vallen is, omdat we geen leider meer hebben? We all have our different thoughts, We hebben allemaal onze ideeën. but we're in this situation and there's nothing that we can do about it. Maar ja, we bevinden ons nu eenmaal in deze situatie en we kunnen er weinig aan So it veranderen. seems appropriate and correct to me Dus het lijkt correct voor mij, als ik er zo naar try kijk, to address some of these questions, om een aantal van deze thema's, om deze onderwerpen te even bespreken. if it's uncomfortable to do so. Ook al is het misschien niet zo
fijn om dat te doen. Even though there are risks associated with it. Ook al heeft draagt het enige risico met zich mee. Risks. There are risks associated with doing this activity. Questioning what has been taught. Namelijk het betwijfelen over wat in het verleden is geleerd. Openly discussing our fears and concerns of what is right and what is wrong. En in het openbaar bespreken wat correct is en wat niet correct is. So, the question is, what can we do on Sabbath? De vraag is, wat kunnen wij doen op de Sabbat? And to me, that's not the question to be addressed. En voor mij is dat niet de vraag die behandeld dient te worden. What I found interesting Wat to ik think about interessant vind om over na te denken, and what I thought the question that we needed to ask en de vraag waarvan ik denk die wij moeten stellen, is why do we as Adventists now begin to question the Sabbath? is waarom beginnen wij nu als Adventisten, als Sabbathouders, ineens de Sabbat te betwijfelen of daar vragen over te stellen? In our psyche, in our thinking, to question our relationship to the seventh day. Wat is er in ons verstand, in ons hart gebeurd dat we de Sabbat nu ineens, dat we daar nu ineens kritisch over gaan nadenken? I want us to recognize that there has been a change. Ik wil dat we zien dat er een verandering heeft plaatsgevonden. It's not just one or two people. This is permeating the movement. That we're questioning our relationship to the Sabbath. Dit is niet één of twee mensen, dit is een groot deel van de beweging die kritisch zijn over het houden van de Sabbat. Moral significance and its prophetic significance. Er is een morele significantie en een profetische significantie. And I want to know why. Why has there been a change? En ik wil weten waarom heeft er een verandering plaatsgevonden in ons begrip met betrekking tot de Two Sabbat. options, they're not the only ones. Er zijn twee opties en dat zijn niet de enige twee. So, option 1. Optie 1 is, We're a Laodicean church we zijn een Laodiceaanse kerk. and we've become lazy, We zijn lui geworden, worldly, wereldlijk geworden. and we have lowered our standards. En we hebben onze standaard verlaagd. So that's why our relationship to the Sabbath has changed. En dat is waarom onze relatie tot de Sabbat veranderd is. So it's a moral issue. Dus het is een moraal probleem. Or the other option Optie nummer 2, is that it's a prophetic issue. dat het een profetisch Like probleem. Deuteronomy 22 verse 5, Zoals Deuteronomium 22 vers 5. we need to go back to Exodus chapter 20 Wij moeten terugkeren naar Exodus hoofdstuk 20. and re-examine our relationship to the fourth commandment En opnieuw bedenken hoe we staan tegenover het vierde gebod. based upon its prophetic significance. Gebaseerd op de profetische significantie. What do I mean by that? Wat bedoel ik daarmee? The change in the prophetic significance of the Sabbath De verandering in de significantie van de Sabbat. George, what do you think I mean by that statement? George, wat denk jij dat ik met dit bedoel? Wat ik daarmee bedoel? Not sure, but I think would be similar to how we dealt with Deuteronomy 22. We check how the instructions were given back to the Hebrews when they left Egypt.
So George has said, the point I'm trying to make is reevaluating our relationship to the Sabbath as we did with Deuteronomy 22 verse 5. Dus George zegt dat we dus het Exodus 20 opnieuw zouden moeten kunnen benaderen. Net zoals dat we dat met Deuteronomium 22 vers 5 hebben gedaan. Mijn vraag was misschien niet heel duidelijk. When we talk about the Sabbath prophetically, Als wij het over de Sabbat hebben, profetisch gezien, what is its significance in prophecy? wat is dan de significantie ervan in de profetie? And according to Isaiah, En volgens Jesaja, simplistically put, prophecy is understanding the end from the beginning. simpel gezegd, zien we dus profetie verklaard van het in het einde door het Prophecy is begin. connected to the end, Profetie is verbonden aan het einde. and so we see the Sabbath as something to do with the end. Dus wij zien de Sabbat verbonden aan het See, einde. the end is the end of the world, end of sin. That's what the end is. Het einde in dit geval is dus het einde van de wereld, het einde van de zonde. So we've spoken about our potential relationship morally with the Sabbath. Dus we kunnen de Sabbat moraal bekijken. Because we become worldly. Dan kun je zeggen, omdat we wereldlijk, seculier zijn gaan worden. Maar hoe zit het dan met het profetisch argument? Why would our relationship to the Sabbath change prophetically? Waarom zou ons relatie tot de profetische Sabbat veranderd zijn? So, Hoe zou dat kunnen? George, you can continue if my questions maybe a little bit clearer now. For anybody. George, je mag beantwoorden als mijn vraag iets duidelijker is geworden, maar iemand anders mag ook beantwoorden. It would change based on what we understand more about the Sabbath. And what I mean by that is there's a literal Sabbath day, but we can learn lessons from literal Sabbath observance and the reasons behind it to understand prophetic end time implications. So George has said, when we look at the literal Sabbath, George zegt, als je kijkt naar de letterlijke Sabbat, how we observe, view and keep it, als we kijken naar hoe we het houden en hoe we de Sabbat we houden, can learn lessons prophetically. kunnen we lessen leren op het profetisch gebied. Anyone else have a thought? Iemand anders nog een gedachte te delen? I just was thinking about, what happened during the time of Jesus and how the Pharisees had their strict codes and they added extra stuff on there just to make sure, they were really keeping strict. So 𝗂𝗏 has mentioned during the first Advent 𝗂𝗏 benadrukt in haar antwoord the discussion, the tension between Christ and the church. de eerste advent, de tijd van Christus, waarin er een strijd was tussen Christus en de on how to kerk keep the Sabbath, over hoe de Sabbat werd gehouden. which is a similar thought to what I think George was intimating, understanding how Sabbath should be kept. En dat is hetzelfde wat George probeerde te zeggen over het begrijpen hoe we de Sabbat moeten houden. I want to suggest that both of those answers deal with the morality of the Sabbath. En ik denk dat beide antwoorden te maken hebben met de moraliteit van de Sabbat. And I want to suggest the reason why our relationship with the Sabbath prophetically has changed En ik wil voorstellen dat de reden waarom op een profetisch vlak de Sabbat veranderd as is. Adventists, we were taught Want als Adventisten werd ons geleerd by Ellen White door Ellen White that the Sabbath is the great test at the end.
is dat de Sabbat de grote test is aan het einde. And the word end, I'm saying, means prophecy. En het woord einde in dit geval betekent dus hier En- profetie. What has fundamentally changed En wat fundamenteel veranderd is is that the consciousness of this movement believes dat deze beweging gelooft that there is no Sunday law. dat er geen letterlijke zondagswet zal zijn. And Sunday law is all over this chart. De zondagswet staat hier overal op het bord, Because the Sunday law is a synonym for Sabbath. want de zondagswet is een synoniem voor de Two Sabbat. sides of the same coin. Ze zijn twee zijden van dezelfde munt. Two superpowers fighting for the hearts and minds of humanity. Twee machten, dus de supermachten, die vechten voor de eeuwigheid, voor de Kingdom zielen. of Satan and the kingdom of God. Het kingdom van Satan, het koninkrijk van Satan en het koninkrijk van God. And Adventists believe En Adventisten geloven that warfare Dat- is going to be fought over the issue of the seventh and the first day. dat Adventisten geloven dat het thema van de zevende of de eerste dag uiteindelijk het thema is waarover gestreden zal worden. Apostate Protestantism Het afvallige protestantisme primarily becomes apostate at the end of the world wordt afvallig aan het einde van de wereld, when in the book of Revelation it speaks about the daughters going back to the mother. want in openbaring wordt gesproken dat de dochters terugkeren naar That haar this moeder, issue naar hun is moeder. about the Sabbath and Sunday. En dit thema betekent dat het uiteindelijk gaat om Great de test. Sabbat, de grote test. So if the great test is no longer the Sabbath, En nu de grote test niet langer de Sabbat is, because it's not Sunday sacredness, omdat het niet meer draait om de heiligheid van de zondag, then maybe that's why we're so chilled about Sabbath keeping now. dat is waarom we dat we het nu zo makkelijk We just view nadenken it over de Sabbat. differently. We zien het nu anders. The spirit of the law, not the letter of the law. De geest van de wet, niet de letter van de wet. So I'm suggesting they're not the only two reasons, but there are several reasons why our relationship to the Sabbath has changed. Er zijn verschillende redenen over waarom onze relatie tot de Sabbat is veranderd. One is apostasy or morality, the other is prophecy. De een gaat om moraliteit en dan is het afvalligheid. De andere is profetie, een profetische reden. Where do we find the health message in the Ten Commandments? Waar vinden we in de 10 geboden de gezondheidsboodschap? We're very focused as Adventists on the health message, Wij focussen ons als Adventisten op de gezondheidsboodschap. because we understand the human being to be both spirit and body. Wij begrijpen dat de mens We recognize Zowel- physical and mental health as being connected issues. we begrijpen dat we mentale en fysieke wezens zijn en dat mentaal en fysiek met elkaar verbonden zijn. So where do we see that in the Ten Commandments? Waar zien we dat in de 10 geboden terug? Anybody give me a number? Iemand die mij een getal kan geven? So I got number 6. Ik hoor gebod nummer 6. Oh, okay. Sorry, not the 6th commandment, the last 6 commandments. Niet het 6e gebod, de laatste 6 geboden. Correctie. Anyone else? Iemand anders?
Llewellyn? Number 5. Honor your parents. Gebod nummer 5. Eer je Zo. ouders. Llewellyn said, honor your parents so that you will live a long life. That's where you see the health message. Dus 𝘂𝗍𝗏 zegt, eer je vader en moeder en dan zul je lang leven. Dat is de gezondheidsboodschap in de 10 geboden. Anyone else? Iemand? Nog een gedachte? George? George says there's no health message in the 10 Commandments. En George zegt, er is geen gezondheidsboodschap in de 10 geboden. So I thought this would be relatively straightforward, but we're getting completely different answers. I find that interesting. Ik dacht dat dit een hele eenvoudige vraag was, maar ik zie dat we heel veel verschillende antwoorden krijgen. Dat is interessant. David, where do you see the health message in the commandment says, don't lie? David, kan je me vertellen waar je de gezondheidsboodschap ziet in het gebod, gij zult niet liegen? Without those words into something else. Mike tells us that mind is connected with our health. Our mind is connected to our health. Onze gedachten zijn verbonden met onze gezondheid. So he said that if we lie, it hurts our mind. And if we hurt our mind, it hurts our bodies. Dus hij zegt, als wij liegen, dan beschadigt dat ons geest, ons verstand. En als dat beschadigd wordt, Llewellyn said that beschadigt dat if ons we lichaam ook. Treat our parents well. En 𝘂𝗏𝗏 zegt, dat als we onze ouders goed verzorgen, Suggest when we're adults and they're elderly, als wij ouder zijn, somehow that will bring health to us. wordt dat ook, als wij hen goed verzorgen, zal dat ook gezondheid voor ons teweeg brengen. Yeah, that's fine. Okay, I want to suggest it's number 6. Ik zat te denken aan het 6e gebod. Thou shalt not kill. Gij zult niet doden. I had to count what number 6 was as well. Ik moest ook even tellen wat ook alweer counting what number 6 was. het 6e gebod was. Thou shalt not kill. Gij zult niet doodslaan. That means don't kill your... Yeah, the health message. Don't kill yourself, don't kill others. Niet jezelf, Preserve life. dood niet jezelf, dood niet anderen. Heb het leven lief. So I would have gone for that. Dat is het gebod waar ik voor gekozen zou hebben. So the reason I mention that De reden waarom ik dat is that noem, most Adventists I've ever met, is omdat de meeste Adventisten die ik ooit relatively easy ben to show tegengekomen, them how they are killing themselves. is het redelijk eenvoudig te laten zien hoe zij zichzelf doden. You know the idea that we kill ourselves with our forks. U kent het idee dat we onszelf doden met onze vork. And everybody does it. En iedereen doet het. We eat things for pleasure, not for health. We eten dingen omdat we ze lekker vinden, niet vanwege de gezondheid. And the only reason I say that De enige reden waarom ik dat zeg, is because we've taken that commandment want we hebben dit gebod and I don't genomen. think we follow it to the letter, we follow it in spirit. En we hebben dit gebod genomen en we volgen het in de geest en niet volgens de letter. Because we recognize that it's a very complex subject, the subject of health. Omdat we ons realiseren dat het onderwerp van gezondheid een erg complex thema is. So just taking that idea of complexity, that's the only reason I mentioned that. De enige reden waarom ik dit noem is de complexiteit met betrekking tot You dit bring it gebod. back to the fourth commandment, En de complexiteit, als je dat nu ziet in het 4e gebod, the third option, which I wasn't going to introduce, but I will, de derde
optie die ik niet wilde introduceren, maar ik doe het toch. We're not in apostasy. Dat betekent, de derde optie is, nee, we zijn niet our afvallig. relationship prophetically with the Sabbath, We kennen onze profetische relatie tot de Sabbat. but Sabbath keeping is complex. Maar het houden van de Sabbat is eenvoudigweg gewoon moeilijk. And the way we approach it is so individual that we can't make any concrete statements about it. En de manier waarop je dan met de Sabbat zou omgaan is zo individueel dat je het niet concrete statements kunt maken. We're not sure what work is. We weten niet wat werk is. We're not sure what servants are. We weten niet wat dienstknechten zijn. We're not sure who strangers are. We weten niet precies wie vreemdelingen zijn. And who of us live in gated communities. En wie van ons leven er nou in afgesloten communities? That was an American joke, sorry. Shouldn't do that. It says, when someone comes into our gates. Er staat, wanneer iemand in onze muren komt. So the point I'm trying to make Het punt wat ik wil maken is that our relationship to Sabbath and the reasons for the changes are not straightforward. dat de reden voor het houden van de Sabbat en de manier waarop we dat zouden doen zijn niet overduidelijk en zijn niet zo rechtlijnig. And either simplistically it's because it's bad, so we've become bad. Dus eenvoudig gezegd is het of wij zijn Laodicea geworden. Sabbath keeping, like so many other things, is so complicated. We can't make any group position on it. Of het houden van de Sabbat is gewoon zo moeilijk dat we daar niet echt een positie, een standpunt over kunnen innemen als groep I zijnde. got in trouble a while ago. Een poosje geleden werd erop aangesproken. Because I said Sabbath was at 9:03 in the evening. Omdat ik zei dat de Sabbat zou eindigen. 3 minutes past 9. Ik werd erop aangesproken omdat ik zei dat de Sabbat zou sluiten om 9:03. And someone said, how do you know it's 3 minutes past 9? En iemand zei tegen mij, hoe weet je nou dat het 9:03 is? And I got accused of being legalistic because I said we go for the 3 minutes past 9, not 9. En ik werd ervan beschuldigd dat ik wettisch zou zijn, omdat ik zei dat het 9:03 zou zijn dat de Sabbat zou sluiten en niet gewoon 9 uur of zo. So, have we dropped our standards? Hebben wij onze... Is it complicated? Hebben we onze... We don't really know when sunset is and does it really matter? Hebben we het onszelf zo moeilijk gemaakt? En is het nou zo belangrijk om te weten welke minuut de Sabbat eindigt? There's no Sunday test, therefore there's no Sabbath test. Als er geen zondagtest is, profetisch gezien, dan is er ook geen Sabbattest. Is dat de reden? Hoe komt het toch? And that's what I wanted to explore. Dat is wat ik graag zou willen weten en willen onderzoeken. We're focused on the prophetic issue. Wij zijn dus nu gefocust op het profetische element The hiervan. only way we're going to do that is by going back into history, seeing what the literal was, then trying to understand what the symbolic is today. En de enige manier om dat te doen is terug te gaan in de geschiedenis en kijken wat was het letterlijke en wat is het symbool, wat betekent dat symbolisch nu? And in order to do that, En om dat te doen, we need to look carefully. dan moeten we zeer zorgvuldig zijn. And what I mean by that, En wat ik daarmee bedoel, I don't think it's safe to go to a few presentations that Elder Tess has done and say that is the definitive answer on this subject. ik kan je niet naar een of andere presentatie sturen van ouderling Tess en zeggen, kijk, hier wordt je het antwoord gegeven. Not because she may have made mistakes. Niet omdat zij misschien wel fouten zou hebben gemaakt.
It's because we may have come to wrong conclusions. Dus omdat wij wellicht tot verkeerde conclusies zijn gekomen. A long while ago, I did a study, Een poos geleden deed ik een studie. and I don't know if the title was, but the subject matter was the following. Ik weet niet meer zo goed wat de titel van de studie was, maar het ging over het volgende. What you see, Wat je ziet, we should be able to finish it, en wij moeten nu in staat zijn het te eindigen, de zin te eindigen, af te is sluiten, all there is. is alles wat er is. So this is a bias of the mind. Dit is de bias van ons We are verstand. conditioned. We are created with this protective mechanism. Wij hebben But it has its downside. een mechanisme in ons dat ons beschermt. Dat is, we zijn vooringenomen. This is connected to the idea of fast and slow brain. Maar dat kan ook gevaarlijk voor ons zijn. Dit is in relatie met het snelle en het langzame geheugen. So we are programmed. Wij zijn geprogrammeerd, zo gezegd, If our leader does 3 presentations, dat als onze leider 3 presentaties doet and shows us these truths that are on this board, en hij laat ons deze waarheden op het whiteboard zien, we believe dan geloven wij, we're programmed this way. we zijn zo geprogrammeerd. All she said Alles wat zij zei, is all there is. alles wat er is. And I'm hoping, En ik hoop, by the studies I've done in the past, door de studies die ik in het verleden gedaan heb, where I have gone in and analyzed 𝗂𝗃𝗃𝗃𝗃's material, waarin ik het materiaal van ouderling Jeff besprak, where I've done studies on the nature of humanity, waarin ik sprak over de natuur van de mensheid, where as an amateur scientist I've begun to talk about psychology, en waarin ik als amateuristische wetenschapper de psychologie van de mens besprak construction of the human mind, en de bouw van het menselijk brein besprak. the collection of all of that, Alles wat ik daar destijds besprak, die verzameling aan presentaties, understand and realize, acknowledge and accept is er voor ons om te realiseren en om te accepteren en te realiseren, that when someone says this is the 2520, is dat als er iemand zegt die zegt dit is de 2520, that's not all there is to that subject. dan betekent dat niet alles is wat daar over dit onderwerp. You hear 3 is. presentations on the 1850 chart, Als jij 3 presentaties hoort over de 1850 kaart bijvoorbeeld, you know still very little about the 2520. Dan- It's just not enough. dan weet je nog steeds erg weinig over de 2520. Lang niet genoeg. So as an example, Zo, dus als voorbeeld. remember that there was a fight in our movement Je zult je herinneren dat er in het verleden een strijd was in de beweging with the church. met de kerk. So where is the 2520 found? Waar is de 2520? Waar wordt de 2520 gevonden? De verzameling en de verstrooiing. Book Bijbelboek. Leviticus, Leviticus. chapter Hoofdstuk. 26. Hoofdstuk 26. So we're in Leviticus 26, Leviticus 26. and the church, its theologians, teach the following about the 2520. En de theologen van de kerk zeggen het volgende over dit hoofdstuk. That the theme of the chapter Dat het thema van het is hoofdstuk about intensity. over intensiteit gaat. Things are getting worse.
Dingen worden slechter. Now, because this movement had an agenda, Nou, omdat deze boodschap een agenda had, en ze waren op een missie. and we have these charts, En wij hebben deze kaart, which are all about numbers. die draait volledig om getallen. Our messenger said, they, the theologians, are wrong. Onze boodschapper zei dat die theologen het allemaal bij het verkeerde eind hadden. 2520 is not about intensity De 25 in Leviticus 26. De 2520 in Leviticus 26 gaat niet over intensiteit. It's about what? Does anybody remember? It's not intensity, it's time. Het is tijd. Niet intensiteit, maar tijd. Dat is wat, Great push. dit was wat We onze had the boodschapper zei. high ground, they had the low ground. We were correct, they were wrong. Wij dachten, wij hebben het correct en zij hebben het mis. It took me several years Het heeft me een aantal jaar gekost of geduurd. not to work out the answer, but to be brave enough to teach the answer. Niet om het antwoord te verkrijgen, maar om sterk genoeg te zijn om het te presenteren. But the church was correct. Om te zeggen dat de The kerk church was correct. te zeggen dat de kerk het eigenlijk bij het juiste eind had. The theme in Leviticus 26 is about increasing intensity. Het thema in Leviticus 26 gaat inderdaad over intensiteit, een toenemende intensiteit. It's not repeating the 7 times 4 times. Het is niet, het gaat niet om tijd. So the reason I mention that De reden waarom ik dat zeg, is that if we're not careful, is dat als we niet zorgvuldig zijn, we fall into the trap dan vallen we in de valkuil. because it's a human bias. It's a protective mechanism that we have. Dan vallen we in de valkuil van onze vooringenomenheid. All we hear, all we see, Alles wat we all horen, there is. alles wat we horen, alles wat we zien, is dat wat er is. And it's just not the case. En dat is niet het geval. You just need someone to show you some more information to prove that point. Je hebt enkel iemand nodig die je iets meer informatie geeft om dat te bewijzen, om dat te laten zien. This is not a criticism of Elder Jeff. Dit is niet een kritiek met betrekking tot ouderling Jeff. It's not a criticism of the members. Het is ook geen kritiek over de leden. It's a statement to show us Het is een statement om ons iets te laten zien. that we need to understand our own humanity, our construction, Namelijk om onze eigen menselijkheid, onze eigen bouw te recognize herkennen en its te weten. points, Onze zwaktes te herkennen. and make sure we don't fall into this trap. En er zeker van te zijn dat we niet in die valkuil vallen. Everything that's on this board that we have been taught in a very simple fashion Alles wat we op dit bord op dit moment op een eenvoudige manier hebben opgeschreven en besproken, cannot be all there is about the issue of the Sabbath prophetically. kan zeker niet alles zijn dat er is met betrekking tot het profetische deel van de Sabbat. And what you think you might know about what has been taught En wat jij denkt, wat we besproken hebben, as a group when you're questioned, als een groep, wanneer je kritisch bevraagd wordt, with some probing questions, you begin to see that you understand it differently and it's not as straightforward as you think. dan begin je te zien dat het niet zo eenduidig is als je eerder dacht. So I understand that the church was right about the 2520, but was the movement also correct? That about the 2520?
clarify that. So the question is about the example that I gave of the 25-20. De vraag gaat over de 25-20, het voorbeeld wat ik net zojuist gaf. And I tried to simplify a very complicated point. Ik probeerde een zeer ingewikkeld punt te My point vereenvoudigen. wasn't to identify fault or success with any party. Ik probeerde niet te zeggen dat de ene het fout en de ander goed had. Of course, this movement had many things correct about the 25-20. Uiteraard had deze beweging heel veel dingen over de 25 correct. The point I wanted to raise Het enige punt wat ik wilde aanmerken, is that when you receive information dat wanneer je informatie ontvangt from a trusted source, van een betrouwbare bron, we fall into this part of our human condition dan vallen we in een valkuil, zo gezegd, wat deel is van onze menselijkheid. that says if this trusted source says it's 1, 2, 3, Als deze betrouwbare bron zegt 1, 2, 3, and they don't go any further, en deze betrouwbare bron gaat niet verder dan dat, that's all there is to the subject. dan is dat alles wat er is met betrekking tot dit onderwerp. And it turns out that that's not the case. En de realiteit is dat dat niet zo is. So I could speak many things on the 25-20 related to this issue. There's much more to it that we never understood. Als we het hebben over de 25-20, dan is er zoveel meer met betrekking tot dat onderwerp. Dingen die we nog nooit begrepen And hebben. the struggle in 2012, En de moeilijkheid die we hadden in 2012, prediction of the Sunday law, het voorspellen van de zondagswet. one of the reasons that was not accepted Een van de redenen waarom dat niet werd geaccepteerd, is because people believed is omdat mensen geloofden they understood all there was to understand about the 25-20. Zij geloofden dat alles wat zij gehoord hadden, was alles wat er was met betrekking tot de Because 25-20. that's all they had been taught by their trusted source. Want dat is wat hen werd verteld door hun betrouwbare bron. And then when someone says there's another way to look at this problem, En als er iemand anders is die zegt, ja, maar er is ook een andere manier om naar dit probleem te kijken. our biases prevent us from accepting additional information. Onze vooringenomenheid voorkomt dat we dus daarnaar gaan kijken en daarnaar luisteren. Okay, so what we have taught yesterday Wat we gisteren geleerd hebben, is that there's a problem in our movement related to Sabbath keeping. is dat er een probleem in de beweging is met betrekking tot het houden van de Sabbat. And it may be because we're Laodicean, we've become worldly. Misschien is het zou kunnen dat dat komt omdat we wereldlijk en Laodiceaan zijn That's a geworden. different conversation. Dat is een ander What I wanted to gesprek. explore was a prophetic reason. Maar ik wil graag de profetische reden onderzoeken. If one exists. Als er een bestaat, als het dan The bestaat. reason why I wanted to tackle that En de reden waarom ik dat wil onderzoeken, is because I got another question which I didn't read out. is omdat ik een andere vraag heb ontvangen die ik niet voorgelezen heb. And that was related to something that I had seen En dat is gerelateerd aan iets wat ik al eerder heb a long gezien. time ago. Een lange tijd geleden. Which is why I said it's taken so long. En dat is waarom ik zei, het heeft zo lang geduurd. That's to do with the book Early Writings, En dat heeft te maken met het boek Eerste Geschriften. which is Spiritual Gifts Volume 1, really. Wat Eerste Geschriften, wat geestelijke gaven is, volume 1. In 2019, En in 2019
Elder Tess did a study deed ouderling Tess een studie, based upon the chapter The Sins of Babylon gebaseerd op het hoofdstuk De Zonde van Babylon. that said that 1850 was the Sunday law and the test or the issue was slavery. Waarin werd gezegd dat 1850 de zondagswet is en het thema daarvan was slavernij. And without being too specific, someone laid out this history En om niet heel specifiek te zijn, iemand kwam met deze geschiedenis, and they gave some waymarks in kwamen application. met een aantal wegmarkeringen. And the point of all of that was the following. Het punt daarvan is het volgende. When you go to Millerite history here, Wanneer je naar de Millerieten geschiedenis gaat, hier, the church is focused on the 1888 history, which is the Sunday law. de kerk is gericht op de 1888 tijdsperiode, namelijk de They zondagswet. don't really deal with the 1850 issue. En ze hebben het nooit over het probleem, thema van 1850. Because in the studies the elder tested here, Want in de studies die ouderling Tess deed, hier, taking not just the title of the chapter, Babylon, ze nam niet alleen de titel van het hoofdstuk, namelijk Babylon, and its sins, en het woordje zonde, which is a biblical term. wat een religieus bijbels woord is. These two words, Babylon and sin, are biblical terms. Deze twee woorden, zonden en Babylon, zijn bijbelse If you read woorden. the chapter, Als je het hoofdstuk vervolgens leest, to be about the slavery issue that's going on in the United States. als je het hoofdstuk vervolgens leest, gaat het over het probleem van de slavernij in Amerika. And how God will punish that nation because of its sins. En het beschrijft hoe God aan dat land zal straffen vanwege hun zonde. And those sins are not the sins of America, they're the sins of Babylon. En ze worden gestraft vanwege de zonde niet van Amerika, maar de zonde van Babylon. Dovetails into our understanding of what Babylon is composed of. En dat resulteert in hoe we kijken naar Babylon. We might view it in different ways, but one way is the threefold union. We kunnen naar Babylon op verschillende manieren kijken, maar op de ene manier, we kunnen het zien als de drievoudige eenheid. Of Babylon, De- the sin of the nation in that history is slavery, not Sunday keeping. De zonde van de natie, de zonde van Amerika op dat moment is niet het houden van de zondag, het is slavernij. So we have this model here, the 1850 model, which we call the Sunday law test or issue, being slavery, not Sunday. In die tijd, in de 1850 tijd, zien we dat de zondagswet, zogezegd, niet gaat over het houden van de zondag, maar het gaat over de zonde van slavernij. And we see that this is dealing with human rights. Dit gaat over het thema, dit gaat over mens. Declaration of human rights, because that's something we've spoken about. That's something we've spoken about in the movement. We've done teachings on that. Dit gaat over mensenrechten. En daar hebben we het in het verleden in de beweging ook over gehad. De verklaring van de mensenrechten. We saw how the political landscape changed in the United States over this 40-year history. En we hebben gezien dat in deze periode van ongeveer 40 jaar het politieke spectrum in Amerika heel erg veranderde. Why slavery here was no longer an issue. Maar dat in 1888 slavernij niet langer een probleem was. Because between 50 and 88, laws were passed that abolished slavery. Want tussen 1850 en 1888 waren er wetten getekend die So, slavernij hebben afgeschaft. and what that seems to indicate, Dus de slavernij was afgeschaft. En wat dat dus laat the zien, great test is dat de grote test
is either Sunday is of dan wel de zondag or slavery of slavernij at the end of the world. aan het einde van de wereld. Which model do we want to go for? Welk model willen we gebruiken? And if it's this one, the 1850 model, Als het 1850 model is, then maybe that's why the Sabbath is diminishing in our relationship with the Sabbath is changing. Als we het 1850 model dus gebruiken voor het einde van de wereld, is dat dus wellicht de reden waarom onze relatie met de Sabbat verandert. Then maybe it's not the moral test. Als het niet een profetische test is, dan is het waarschijnlijk ook geen morele test. So therefore we go into Sabbath education in the spirit of the law, not its letter. Dus dan zou dat betekenen dat we wellicht de Sabbat kunnen gaan lezen naar de geest van de wet. Developed another model. Maar we hebben ook een ander model ontwikkeld. This is Thoughts from the Mount of Blessing, page 63. Dit is gedachten van zaligsprekingen van de berg, 63.2. And in that passage, Ellen White speaks about twin institutions. En in dit citaat spreekt Ellen White over She says, tweelinginstellingen. Ze zegt in Eden two institutions were created by God waren er twee instellingen door God for the need of gecreëerd humanity. voor de behoeften van de mens. Seventh day, the Sabbath, and marriage. Het ging om de Sabbat, de zevende dag, en om het He huwelijk. says, in this history of the great controversy, both of those institutions have been attacked, damaged, and in many ways destroyed. En zij zegt dat deze twee instellingen, het huwelijk en de Sabbat, door de tijd heen She says, it's the kapot work zijn gemaakt. of the Adventist Church, En zij zegt dat het werk van de Adventkerk is, of God's people, van Gods volk, to restore those institutions, deze instellingen weer te herstellen. to restore the Sabbath and marriage to their rightful place. Dat de Sabbat en het huwelijk opnieuw op een correcte manier hersteld moeten worden. This Eden to Eden model, Nou, dit model, dit Eden naar Eden model, firstly, is not something that Elder Tess invented or came up with. het is niet een model wat ouderling Tess uitgevonden heeft. What she did was refine it to the understanding that we have today. Het enige wat zij deed is het verfijnen naar naar de manier waarop we het Shown tegenwoordig in this begrijpen. lower graphic. Zij heeft deze grafiek gemaakt. And what she added to our understanding, a vital piece of information, Wat zij hier aan toegevoegd heeft, en dat is een heel belangrijk element. is what? What did she add Wat, that we have picked up? wat heeft zij hier aan toegevoegd? So what she picked up, Kathy has just rightly said, Zoals Cathy net zei, zij heeft... Ellen White heeft er... that it's not ouderling just Tess. this beginning to end story. ouderling Tess heeft niet alleen geconstateerd dat het een begin en een eindverhaal is. Into a very precise and neat chiasm. Ze heeft er een hele mooie, precieze chiasme van gemaakt. Adventism hasn't done that. En dat is niet wat het Adventisme heeft gedaan. But Adventism understands this concept. Maar het Adventisme begrijpt dit concept. So we thought this movement was raised up to strengthen and put marriage on its proper footing. Wij dachten dat deze beweging opgericht werd om het huwelijk te versterken en weer te herstellen. And I don't know what work you think we have done to achieve that goal. En ik weet niet wat jullie denken wat wij als beweging gedaan hebben om dat doel te bereiken.
But we're at the end of the world. Maar op dit moment zijn we aan het einde van de wereld. Look at Adventism. En als jij naar het Adventisme kijkt, They understand this model. zij begrijpen dit model. Dit is een model wat bekend is And voor what are hen. they now doing? En wat doen zij op dit moment? What's the church now doing? Wat doet de kerk op dit moment? Saying, doing. So the church, in response to this prophetic call, In reactie op deze profetische roeping zien we dat de kerk is doing its job. zijn werk doet. They are taking the marriage institution, Ze nemen de instelling van het huwelijk, defending it and restoring it back to its Eden beauty. en ze herstellen het en brengen het terug naar de schoonheid van Eden. En dat klinkt allemaal aardig, When the words come out, maar zodra dan de woorden uit hun mond komen, we say that's an anti-LGBTQ message. wij zeggen, ja, dat is een anti-LHBT boodschap. So you can see that in trying to fulfill prophecy, you can get things really wrong. Je ziet dus dat als je profetie probeert te vervullen, dat je het uiteindelijk And compleet I don't think verkeerd kunt doen. we have discussed the work that the church is doing and its mistakes. En ik denk niet dat als we kijken naar wat de kerk doet, de missers die ze hebben gemaakt, I don't think we've seen it as a prophetic issue, we've seen it as a moral issue. en ik denk niet dat wij die missers van de kerk hebben beschouwd als een profetisch thema. We hebben dus het gezien als een moraal We're wrong probleem. to do that, En dat is verkeerd. We moeten het profetisch I bekijken. would suggest. En dat is, Because if you dat stel ik voor. don't see the prophetic reason of why things are being done, by them, Als je er you niet, won't see the prophetic reason of why we should be doing things. als je de profetische reden van hun niet kunt zien, kunnen we ook de profetische reden van onszelf And niet then begrijpen over waarom en wat we We moeten will doen. say, En dan zeggen wij dus over onszelf, this is a Laodicean member who just doesn't care about Sabbath keeping and they want to go to school because it's easy. en dan is onze reactie, ja kijk, zie je, dit is gewoon een Laodiceaan, die wil gewoon op Sabbat naar school. En dat is het probleem. Het is een moreel You have probleem. to look at the prophetic reasons of why things are happening, why we are doing things. En we moeten ons afvragen, waarom wordt deze vraag gesteld en waarom doen we deze dingen zoals we ze doen? And the only tools we have are these models. De enige manier om dit aan te pakken zijn deze modellen. So the problem is, one of them, Het probleem is, een van deze problemen is, when you go to this study, als je deze studie daar bekijkt, I and others had seen this before. It wasn't new. anderen en ik hadden dit eerder gezien. Het was niet iets nieuws. All of you will have read early writings and read this chapter and seen this, even though it may not have clicked for you. We hebben allemaal early writings, eerste geschriften gelezen, dat hoofdstuk gelezen, maar het had waarschijnlijk nog niet in ons hoofd geklikt. Er was nog geen klik. So when we take this slavery model here, Als we dat model van de slavernij nemen, we're here, we bevinden ons dus daar, in 1850. and they're going to go to war over this issue. En uiteindelijk eindigt Amerika zelfs in een oorlog over dit thema. And now we're in this history, the Civil War, And now- which is the time of trouble. En dan bevinden we ons in deze tijd, in de burgeroorlog, de tijd van Get benauwdheid. into problems. En dan is er ineens een probleem. Where is this model being created? What's the source of this? Wat is de bron van dit model? So
It's on the board. It's not a trick question. Het is geen strikvraag, het staat op het bord. It's right here. It's Ellen White, the sins of Babylon. That's the source of this whole model that we've developed. De bron van dit model is Ellen White. Eerste geschriften. So this is Spiritual Gifts Volume 1, Dit is Geestelijke Gaven, volume 1, chapter 36, hoofdstuk 36, I think. Let me denk ik. Of hoofdstuk 33, denk ik. 33. Hoofdstuk 33. So it'll be really small. This is chapter 33 of Spiritual Gifts. Ik schrijf het hier heel klein op. Hoofdstuk 33 van Geestelijke Gaven. And that's all fine. It's all beautiful. Dat is al alles is, ja, dat klopt en dat is prima. If we just skip over to here, Als we nu hier naartoe gaan, 1861, burgeroorlog, the time of trouble, tijd van benauwdheid. is it in this book as well? Staat dat ook in dit boek? What would your guess be if you don't know the answer? Wat zou je gokken als je het antwoord niet weet? Wat gok je dan? Yeah, Ja, dat staat ook in dit boek. because this book, Spiritual Gifts, is a condensed form of the Great Controversy. It's one of the earlier versions of it, and it gives the history of the Great Controversy. Dit boek, Geestelijke Gaven, is een compacte versie van de grote strijd, The Great Controversy. Het is een van de eerste versies van de grote So strijd. what's going to happen when you skip forward a couple of chapters? Dus als je dan een paar hoofdstukken verder gaat, wat zie je daar dan? We'll jump over to chapter 36. We springen verder naar hoofdstuk 36. And what history are we in? En welke Without, you don't geschiedenis, have to look, you don't have to guess. welke We're in the geschiedenis time of trouble. bevinden we ons dan? Dat is de tijd van benauwdheid. Years ago, I did studies on how to read. Een aantal jaar geleden deed ik studies over hoe leest gij? And I spoke about the introduction, the body, and the conclusion of a paper. Ik sprak toen over dat je een introductie hebt, het lichaam, de body en The een lead conclusie. paragraph, the lead sentence of a paragraph, Je hebt all of those things. de lead. Ik weet niet hoe dat staat. Lead So we're in the sentence. time of trouble. Het ging over het. We're in the first paragraph, which Oké. is the lead paragraph of the chapter. Hoofdstuk 36, de tijd van benauwdheid. We zijn in het eerste paragraaf. Which in its own way is the anchor and sets the theme for this chapter. Deze paragraaf bepaalt dus ook het thema van dit boek en van dit hoofdstuk. And you can do the same in chapter 33. En dat kun je ook doen in hoofdstuk But in chapter 33. 36, talking about the time of trouble. Maar als we kijken naar hoofdstuk 36. Het gaat over de tijd van benauwdheid. So I'm just going to read a portion of this paragraph. En ik lees een deel van deze paragraaf. I'll paraphrase. Ik doe het in mijn eigen woorden. I saw leaders consulting with each other. Ik zag dat leiders met elkaar samenkwamen. Satan and Satan's angels were there. Satan en zijn engelen waren daar ook. They were busy influencing these leaders. En ze waren bezig deze leiders te beïnvloeden. I saw something that was written, a document. Ik zag iets dat ze een document Copies of aan that het schrijven document waren. scattered all across the world. Een kopieën van dat document werden over de hele wereld verstuurd. And that document gave instructions En dat document gaf instructies to the authorities. aan de autoriteiten Said, unless the saints dat tenzij de christenen, de heiligen, would give up their peculiar faith
tenzij zij hun vreemde geloof zouden opgeven. Abolition. Ze hebben het hier dus niet over. If they're not abolitionists, Het gaat hier niet over of ze abolitionisten zijn. give up their peculiar faith, Ze moeten give hun, up the Sabbath, ze moeten hun Sabbat opgeven. and observe the first day, En de eerste dag van de week aanvaarden. they should be killed. Als ze dat niet doen, zouden ze gedood worden. This is the death decree in Jacob's time of trouble. Dit is het doodsdecreet in de tijd van benauwdheid. What I want to make Het punt wat ik hier wil maken is what you see is not all that there is alles wat je ziet is niet alles wat er is. If you've read early writings, I say 20 times or 10 times, you can't read it once. Als je early writings 20 keer gelezen hebt, het is niet een boek wat je 1 keer leest, je leest het 20 keer, You begin to see the flow of the story. dan begin je de flow van het verhaal te zien. And when you see the flow of the story before chapter 33 and after chapter 33, En als je de flow van het verhaal leest van voor hoofdstuk 23 en van daarna, and this is chapter 33, en dit is hoofdstuk 36, you'll see that the theme of the story dan zul je zien dat het thema van het verhaal is much more religious and much less political veel meer than might appear by just reading this chapter. dan zie je dat dit hoofdstuk veel meer gaat over religieuze thema's en minder over politieke thema's. Meer dan je zult The denken. theme of the Sabbath runs through, we'll talk about spiritual gifts, it runs through that book. Als je geestelijke gaven leest, dan is het thema van de Sabbat een thema wat je van het begin tot het eind When we start talking ziet. about its prophetic application at the end of the world, Dus als we dan kijken naar het profetische toepassing aan het einde van de wereld, and we start looking at this model, we kijken naar dit model, or we start looking at the Eden to Eden model, of we kijken naar dit model, het Eden naar Eden model, we have to be careful how we process this information. we moeten zorgvuldig omgaan met hoe we deze informatie dan gebruiken. When I say this information, Wanneer ik zeg deze informatie, what am I referring to? waar refereer ik dan naar? Am I referring to Ellen White, Refereer ik dan naar Ellen White? or am I referring to Elder Tess? Of refereer ik dan naar ouderling Tess? So you need to decide that, Dat is iets wat jullie moeten beslissen, because you can't separate them. want je kunt ze niet van elkaar scheiden. Elder Tess did not invent anything. She didn't create it. Ouderling Tess heeft niets gecreëerd, heeft niets uitgevonden hier wat niet bestond. She did what all of us do. Zij deed wat allen van ons doen. What Elder Jeff did. Wat ouderling Jeff deed. It's the only thing we can do. En dat is ook het enige wat we kunnen doen. You take inspiration, Je neemt het geïnspireerde woord you try to understand what it means. en je probeert te begrijpen wat het betekent. And it is both a science and an art to do that well. En het is zowel een wetenschap, That's why people get raised or get called the messengers. het is zowel een wetenschap als een kunst om dat te doen. En daarom zijn er mensen die daarvoor geroepen worden om dat te doen. Because when normal people like Boodschappers. you and I do that, Want normale mensen zoals jij en ik, als zij dat doen, I get nothing. dan komt er niks uit. And they're able to develop really sophisticated models. Zij zijn werkelijk in staat om zeer ingewikkelde modellen te creëren. They're able to take out the important points and connect them together. Ze zijn in staat om belangrijke punten te maken en ze te verbinden. But the story isn't that straightforward. Maar het verhaal is niet zo And all I duidelijk. wanted to do at this camp meeting, Het enige wat ik op deze campmeeting wilde doen, when I saw the question about the Sabbath,
toen ik de vraag over de Sabbat zag, was to begin a discussion of why our relationship to the Sabbath has changed, because that's a fact, it's changed. dat ik een discussie wilde beginnen over waarom het onderwerp van de Sabbat veranderd is. Dat we daar kritischer naar zijn gaan kijken. It wasn't to discuss whether it's changed for the good or the bad. En ik wilde niet bespreken of het een goede verandering is of niet een goede verandering is. It's to point out Ik wil alleen maar that chapter benadrukken 33 dat hoofdstuk 33 isn't in isolation. It has chapters before and afterwards. staat niet in isolatie, staat niet op zichzelf. Er zijn hoofdstukken voor en er zijn hoofdstukken na. And if we had done a study En als wij een studie gedaan zouden hebben, on chapter 36, not 33, over hoofdstuk 36, this model would never have been developed, dan zou dit model nooit ontwikkeld zijn geweest. because it would have been Sabbath, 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 all the way through. Dan zou het Sabbat, Sabbat, Sabbat zijn geweest, van begin tot eind. But because we focused on chapter 33, Maar omdat we op hoofdstuk 33 gefocust waren, the subject of slavery has been brought up, and civil rights. kwam het thema van slavernij en van de mensenrechten kwam op. So our study this weekend Onze studie hier in dit weekend has not been to challenge the human rights component of our message. heeft niet tot doel om het idee, het model met betrekking tot de mensenrechten, What does Sabbath keeping om daar mean kritisch over te zijn. prophetically at the end of the world? What's its relevance? What's its place in prophecy? Ik wil onderzoeken wat is de plaats in de profetie, de Sabbat? Welke plaats heeft de Sabbat aan het einde van de wereld in de profetie? And I think that's a question worth discussing. En ik denk dat dat een discussie is die het waard is om te bespreken. Laten we met elkaar bidden. Dear Lord, we thank you Lieve God, we danken u for your goodness towards each of us. voor uw goedheid voor een ieder van ons. As we understand our own humanity, Zoals wij nu onze eigen my menselijkheid hope, my begrijpen, belief is het mijn hoop en mijn geloof, mijn overtuiging, that you will continue to teach us and open the truth to us. dat u ons blijft onderwijzen en ons blijft Not only leren. way we understand our biases and our prejudices, Dat we begrijpen dat we vooringenomen zijn, dat we onze but we valkuilen will kennen, begin to become free of them, maar dat we daar vrij van worden. because the truth sets one free. Want de waarheid zal ons vrijmaken. The Sunday law is fast approaching. De zondagswet nadert zeer snel. The great test is upon us. De grote test staat voor de deur. As all this is happening and the world is in agitation, En als we dit alles zien gebeuren en we zien dat de wereld in onrust is, willen wij dit alles beter begrijpen. our relationship with the Sabbath Onze relatie tot de Sabbat and its role in prophetic end-time history. en de plaats die het heeft in de profetische geschiedenis aan het einde van de wereld. Amen. Amen.